Een jonge, succesvolle ondernemer laat alles achter zich om een kinderhuis te beginnen in Indonesië. Maar gaat hem dit ook lukken? Of wordt het een teleurstelling? Ah, daar komen ze. Oh, niet. Even kijken. Ja, dit zijn onze kinderen. Hi. Ze komen net uit school. Hallo. Hati-hati. Papa. Deze kinderen gaan naar de SD, dus een soort basisschool. Het is anders met de kinderen in Nederland. Deze kinderen die vinden het heel erg fijn om naar school te gaan. Ze zijn heel erg gemotiveerd om naar school te gaan. Ja, dat is moslimgebruik. Sugen. Hey. Het is de veilige haven voor een groep jonge kinderen die tot voor kort allemaal op straat leefden. Zonder de 25-jarige Nederlander Chaim Vetter zouden ze nu nog steeds dakloos zijn en honger lijden. Ongeveer een half jaar geleden liet hij alles achter zich om dit opvanghuis op het Indonesische eiland Lombok te starten. En dit is nog maar het begin. Chaim is ambitieus en wil honderden kinderen onderdak bieden. Ik zal jullie even het klasje laten zien. De problemen zijn urgent en daarom is Chaim hier alvast begonnen. Al is het allemaal zeer provisorisch. Naast 3 keer per dag eten en een fatsoenlijke slaapplaats vindt Chaim dat zijn kinderen onderwijs moeten volgen. Hij heeft inmiddels 2 docenten aangesteld. Het is ontzettend knap. Deze kinderen, toen we ze een paar maanden geleden van de straat afhaalden, konden ze nog ineens het alfabet. Dus in een paar maanden tijd hebben ze leren lezen. Chaims plannen zijn ambitieus en daarom heeft hij geld nodig. Veel geld. Zijn Eindhovense appartement staat nog vol met spullen uit zijn vorige leven. Alles moet weg voor het goede doel. Hallo? Voor de kastjes, oké, ik zal even de deur open doen. 2e verdieping. Zo, mooie kamer zeg. Ja. Mooie woonkamer. Dit zijn er? Oh, Dit is 6 stuks. 6 stuks. Eigenlijk nog zo goed als nieuw. Ja, deze is een beetje kapot hè? Ja, heb ik netjes gelijmd, dus dat... Ja, dat... 150? Ja. Oké. Dus, voor 120 zou het gaan? Nee, 150 euro is vaste prijs. Het is ook voor het goede doel. Ja. En deze tv is te koop? Ja, ik heb nog een televisie te koop. Oh. En een dvd-speler. Met dit soort systeem, mag ik zo? Oh, Ja, voorzichtig. Ik maakte mijn eerste websites al op 14-jarige leeftijd. En daar was het bedrijfsleven toen al in geïnteresseerd. Dus op hele jonge leeftijd had ik eigenlijk al een aantal bedrijven waarvoor ik werkte, waar ik geld mee verdiende. Uiteindelijk is daar een bedrijf uitgerold wat flink wat geld heeft opgeleverd. En ook Chaims misschien wel meest kostbare bezit moet eraan geloven. Wij denken aan een inkoopwaarde voor de auto van 20.000 euro. 20.000 euro. Ja. Dat is net ietsjes te weinig. Want het schooltje kost 22.458 euro. En het zou natuurlijk hartstikke mooi zijn
Als jullie van Mercedes dat hele bedrag voor deze auto willen betalen, want dan kunnen wij direct het schooltje helemaal gaan bouwen. We doen een waardebepaling en dan noemen we een marktconforme prijs. En in dit geval is dat die 20.000. 20.000 euro. En het is niet mogelijk om daar nog eens eventjes over na te denken. Ja, ik kan er best over nadenken, maar dat verandert de uitslag niet. Nee. Er moet zoveel mogelijk geld opgehaald worden om het hele project van de grond te krijgen. En de continuïteit van de stichting en de straatkinderen zo meteen te waarborgen. Dat ze hun schoolopleiding kunnen afronden. Op Lombok leven duizenden straatkinderen die dag in dag uit een inkomen bij elkaar moeten scharrelen. Sommigen wassen auto's, anderen doen boodschappen voor hun vaste klanten. En een aantal komt terecht in de kinderprostitutie. Maar de meeste kinderen bedelen. Sociaal werker Odeng onderzoekt welke kinderen er het slechtst aan toe zijn. In Chaim's opvanghuis is nog plaats voor 3 nieuwe bewoners. Semua ini hasil ngamen ini kasih orang tuanya juga? Iya. Hah? Sehari berapa dikasih orang tuanya? Semuanya. Semuanya? Iya. Terus apa kamu pakai belanja? Kita ambil. Hah? Diambil 1.000. Tiap hari ya? Iya. Tiap hari. Andi umurnya berapa? Sama saya. Kelas berapa sekarang? Bola. Terus 5. Berarti 93 lahirnya. 93. 13. Keluaran. Andi umurnya 13. Udah kerja di sini selama 2 tahun. Kamu 3 tahun. Een oorspuit. Nou, kijk, hier heb je maten en soorten. Maar ik heb ook nog een andere klaargelegd. Kijk, die is nog mooier. Kies u maar. Tangetjes, kijk eens. Dat is helemaal super. Denk ik. Ja? Nou, de ding kost 42 euro zoveel. Kijk. Chaim wil een eigen kliniek opzetten. Bij de stichting Medicare, die ontwikkelingsprojecten ondersteunt, dient hij een aanvraag in voor medische apparatuur. Het is er een komen en gaan van praktische idealisten. Tot zijn grote verrassing krijgt Chaim alles voor niets. We hebben dus nu 18 kinderen in de opvang Die daar permanent die daar permanent verblijven. En inmiddels kunnen 11 van deze kinderen weer naar het regulier onderwijs. De rest van de kinderen, ja, dat was analfabeet. Dus die krijgen nog les van onze eigen leerkracht. Geweldig. Ja. We hebben een lieve leedpot en in overleg met bestuur, Ludo, hebben wij gezegd van nou, dit is zo'n sympathiek project. Dat zullen we graag ondersteunen. Ja, dat is mooi. Nee, we vinden het een heel loffelijk project wat jij gaat doen. Daar hebben we ook het allergrootste respect voor. En we willen toch onze bijdrage aan geven. Nou, super. En, bedankt hè. Graag gedaan. En veel succes. Hè? Ja, dank u wel. Steeds meer toeristen bezoeken het exotische eiland Lombok voor een luxe strandvakantie. Nog geen jaar geleden kwam ook de zakenman Chaim Vetter naar Lombok om eens lekker te ontspannen. Hij had keihard gewerkt in zijn goedlopende internetonderneming. Ja, mijn bedrijf liep goed. Ik verdien toch aardig wat geld en ik had ook de mogelijkheid om behoorlijk wat geld uit te geven. Ja, op een gegeven moment had ik een vriendinnetje die van Indonesische afkomst was. En toen zijn we naar Indonesië op vakantie gegaan. Daar zijn we gaan duiken, gewoon zo'n vakantie houden. Leuk, samen met je vriendinnetje. En toen vonden wij een straatkindje die in een hele moeilijke situatie op straat verkeerde. Eigenlijk overal en nergens ook sliep. En niet naar school ging, moest werken en af en toe moest bedelen om te kunnen overleven. En dat lot hebben we ons aangetrokken. En eigenlijk de laatste dag voordat ik weer terug naar Nederland ging, zijn we met hem naar school gegaan. En hebben we daar de school voor hem betaald. En toen hebben we hem onderdag weten te bieden bij een lerares daar van school. En daar woont hij nog steeds. En toen kwam een beetje het idee om meer van dit soort dingen te doen. Dus. Chaim is terug op Lombok en bespreekt met zijn collega's de kinderen die door Odeng op straat zijn bezocht. Het is tijd voor actie. De 3 open plaatsen in het tehuis moeten zo snel mogelijk worden opgevuld. Odeng, what was the name of this boy? Tommy. Tommy. How old? 10 years old. 10 years old. Can you tell me something about him? Yeah, Tommy has a father and mother, but as a parent has divorced, and then now he stay everywhere around market and bus station in Santong. And he sleeps on the street? Yeah. Stepmother always angry to him.
She hit him as well? Yeah. And then his father asked him to stop school. And how long is already on the street? About 3 months. 3 months on the street. Maar er zijn veel meer kandidaten dan Tommy. Overal op Lombok leven kinderen onder schrijnende omstandigheden. Chaim weet dat een plaats in zijn tehuis kostbaar is. Al met al een moeilijke keuze. Zelfs hele kleine kinderen zijn slachtoffer van kinderarbeid. Chaim gaat op onderzoek uit. Kennelijk is het goedkoper om 50 kinderen hier te laten werken dan een machine in te huren om al die stenen tot gruis te malen. Dus die kinderen die moeten hier met een hele grote hamer constant die stenen kapot slaan tot kiezelsteentjes. Het is werkelijk ongelooflijk dat dit soort arbeid door kinderen verricht moet worden. Het is ongelooflijk. Onze doelgroep is voornamelijk straatkinderen. Maar zijn het wel kinderen die wees zijn en waar niemand voor zorgt en hier dus moeten werken om zelf te kunnen overleven, dan willen we wel kijken wat we voor deze kinderen kunnen doen, eventueel opvang en naar school sturen. Zijn zoektocht naar de meest achtergestelde kinderen brengt Chaim naar de vuilnisbelt. Hier moeten de kinderen hun ouders helpen met het selecteren van bruikbaar afval, zoals plastic. Ze wonen onder barre omstandigheden in hutjes op en rond de stortplaats en hebben gebrek aan zo ongeveer alles. De stank, de hitte, de gassen die uit de vuilnis omhoog komen, dat is ongelooflijk. En op het moment dat je daar ook dan mensen ziet werken en dan ook nog kinderen. Kinderen die kind horen te zijn, die naar school horen te gaan. Daar dagenlang, 13 uur per dag moeten werken, keihard moeten werken in die rotzooi, in die smerigheid. Het is werkelijk onbeschrijfelijk. Sekolah masih 1 tahun, langsung berhenti. Alasannya apa sehingga amat berhenti? Dan tidak punya biaya. Adik kan juga sekolah. Iya, terus? Tidak punya biaya, saya yang kerja. Gitu. Terus ibu sekarang kerja apa? Ibu tidak ada, dibawa lari orang. Kawin lagi gitu? Iya. Menikah lagi. Sekarang berarti ibu udah di rumah sekarang? Iya. Terus adiknya sama siapa tinggalnya sekarang? Sama nenek. Sama neneknya? Iya. Berarti selama ini sudah berapa lama enggak ketemu ibu? Sudah lama. Sudah lama? Semenjak meninggal bapaknya? Kira-kira tahu nggak kemana ibunya menikah? Tahu, Jember. Jember? Iya. Pernah coba cari ke sana? Nggak pernah. Kamu punya perasaan kangen nggak sama ibunya? Kangen. Kangen. Terus gimana? Kalau tiba-tiba ada rasa kangen, pengen ketemu ibu, kamu gimana caranya biar bisa ketemu ibu? Ya, enggak usah. Wat het mij doet is dat je er wat aan wilt doen. Eigenlijk voor alle mensen. Maar ja, nu in het bijzonder dan voor de kinderen. Je zou ze daar weg willen halen. Je zou ze een toekomst willen bieden. Het grote cultuurverschil maakt het werk van Chaim en zijn team extra moeilijk. Indonesië is een moslimland en de angst dat hulporganisaties uit zijn op het bekeren van Indonesische kinderen is groot. Chaims project wordt dan ook met het nodige wantrouwen gevolgd. Chaim en Odeng bezoeken de haven. Een verblijfplaats voor straatkinderen die hier nog meer risico's lopen dan in de stad. We zijn hier met Odeng. We zijn hier met 2 van onze eigen kinderen. Die zometeen de kinderen hier op straat kunnen aanspreken en hun vertrouwen een beetje kunnen winnen. Ja, dit zijn de kinderen die we zoeken. Suruni en Sultan, broer en zus. Sultan is 10 jaar oud en zijn moeder was overleden toen hij 8 jaar oud was. Een aantal maanden dat zijn moeder was overleden, toen is zijn vader dus opnieuw getrouwd. En hij heeft vervolgens zijn kinderen eigenlijk van het eerste huwelijk verwaarloosd. Het is een nieuwe dag en de grotere kinderen vertrekken naar hun school in de stad.
Na een zorgvuldige afweging besluiten Chaim en zijn collega's dat Tommy definitief een plaats krijgt aangeboden. So we're going to find him today and ask him if he want to come to our foundation. And I think it's also a good idea if we bring 2 of our own children to win his trust. De 10-jarige Tommy schijnt ergens te leven op een marktplaats in Sangtong. Chaim's zoektocht wordt beloond. Tommy. Ja, Tommy, die is Anna. We hebben hem gevonden. Tommy. Hij komt daar aanlopen. Hallo Tommy. Is Tommy. Ja. Dan, bagus. Tommy. Des. Kades. Kak Samsul. Ini kalau Odeng kalau ini. Ini temannya itu kenalan Mohan. Kenalan dulu. Tommy, Mariam. Mariam. Tommy mag dan gevonden zijn. Het is nog maar de vraag of zijn familie hem aan Chaim wil meegeven. We gaan nu naar zijn vader toe. Zijn vader zou hier 6 kilometer vandaan wonen. En hij is 4 maanden geleden weggelopen. Omdat zijn moeder is met onbekende bestemming verdwenen. En zijn vader is dus opnieuw getrouwd. En hij werd dan geslagen door zijn stiefmoeder. Maar we vinden het wel belangrijk dat zijn vader ons toestemming geeft om voor zijn zoon te gaan zorgen. Als hij nou geen toestemming geeft? Dan hebben we een probleem. Dan nemen we hem niet mee. Eenmaal aangekomen bij het huis van zijn vader is Tommy zijn zenuwen niet meer de baas. Hij heeft Chaim al direct laten weten dat hij heel graag mee wil. En dat hij wil leren lezen en schrijven. Hij is vreselijk gespannen over de vraag of zijn vader hem zal laten gaan. Jari, this is Tommy father ya. Jari meniki, be Tommy maru. Oh, nenek lawan mas Jari mana sen? Jari meniki bangi, lamun penter karena kliki lewat sampai terus bertahap kuliah SMA, kuliah bisa entar milih sampai mencapai masa depan. Tulak jek side pada jek kampung masing. Nah, tiang adik ada kartu nama baru. Niki doang berdiri pun niki kantor niki 640967. Nggih. Coba napi kira-kira kesan niki terjauh Tommy sekolah berembik harapan. Niki lamun milih bedat tiang langsung niki nomor telepon tiang langsung. Nggih. Sila. Menu ada ndek malam lalu tiang pamit bayaran nggih. Mudah-mudahan lulus. Nggih. Insyaallah. Kamera yang terakhir dulu. Nggih, assalamualaikum. Pacu kamu letup. Pacu-pacu toh. No, dengar pesan Bapak. Ja, hij vindt het heel fijn dat wij voor zijn zoon willen gaan zorgen. En hij komt regelmatig in Mataram, want hij gaat Bretagne, Busstation is dat. En dan kan hij ook zijn zoon eens komen opzoeken. Tommy begint vandaag aan een nieuwe toekomst. In deze eerste fase van de opbouw is er plaats voor nog 2 kinderen. Chaim wil dan ook zo snel mogelijk Sultan en zijn zusje opsporen om ook hen een veilige plek in het tehuis te kunnen aanbieden. Dus terug naar de haven. Sultan werkt hier in de haven. Doet hij allerlei verschillende klusjes om geld te verdienen om te kunnen overleven. En hierachter is een kleine passar, een kleine markt. En daar verkoopt zijn iets oudere zusje stukjes fruit om ook wat geld te verdienen om eten te kunnen kopen. De haven van Lombok heeft zich de laatste jaren ontwikkeld tot een verzamelcentrum van groepen straatkinderen die hier aan de kost proberen te komen. Sultan. En daar is Sultan. Sultan. Sultan, kabar? Yes. Ah, bagus. Sultan. Sultan. Kalau dia mau, bapak saya mau. Sekarang kau udah kita sama-sama ke sana ya. Ada bapaknya sekarang di sana? Nggak tahu. Udah syuting nanti nikah. Nanti kau udah ke sana kan sama-sama semua ya. Ya. Kita tanyakan lagi ya. Ya. Kamu ikut ke rumah kamu?
sekarang. Ya. Meli kata. Ikut? Ya. Het tehuis zit al bomvol. Het kunst- en vliegwerk wordt er plaatsgemaakt voor Tommy. Ik zal nog even een uniformpje pakken voor hem. Alleen ada. Oke, kamu taruh dulu barangmu yang ini di sini dulu ya. Oke. Jadi kamu punya nomor sikat gigi, barang peralatanmu nanti di sini tuh nomor 16. Ya. Bisa sikat gigi? Ja, bisa? Nanti diajar kayak ini. Oh, bagus. Hij weet hoe hij zijn tanden moet poetsen, zegt hij. Nah ini, kamu bisa gantung kayak temanmu. Kamu coba? Ya. Nah, bisa kan? Nomor 16 sama dengan temanmu. Ini baginya nanti diputar airnya itu ya. Kerannya Bapak putar kerannya tuh. Putar, isi dulu. Ya. Sudah, Tommy? Sudah? Ja, we hebben geen ruimte meer anders. Dus hij moet wel op de grond slapen. Maar hij heeft al een matrasje. Dus het is een beetje passen en meten nou. Hè. We zitten echt helemaal vol. Hier hebben we nog wel energie voor, op het laatste moment. Even Juliaantje pesten. Een behinderte Straßenkind. Leuk. Even op de video. Zij gaat vanavond voor Tommy zorgen. You will take care for Tommy tonight? Tonight? Yeah, if he cry or if something happen. Good. Not only tonight. Yeah, I know. Okay. So, I can go home. Maar Chaim gaat helemaal niet naar huis. Tot 's avonds laat is hij bezig met de straatkinderen. Is het niet in het opvanghuis, dan wel in de binnenstad. Samen met Odeng gaat hij naar het winkelcentrum. De jongens aan het helpen met de boodschappen, daar krijg je dan nog een muntje voor. Kranten verkopen. Dit zijn nasi bunkus, dat zijn kleine pakketjes met nasi. Met wat groente, wat vis, vitamine. We gaan hier 3 keer per week naartoe om nasi te bezorgen. Op dit moment zijn hier waarschijnlijk iets van 10 straatkinderen aan het werk. En die hebben waarschijnlijk nog niet gegeten. Delapan ribu, hari ini. Hij heeft dus 70 eurocent verdiend vandaag. 8.000. Ja, 8.000. Ja, very good. We gaan hier eventjes nasi uitdelen aan de kids. Er zijn er een hele hoop vanavond. Ik hoop dat we genoeg bij ons hebben. Nou maak ik me een beetje zorgen, want hoeveel kinderen zijn er? Berapa anak? Berapa? 20. We hebben 20 nasi bij ons en als het goed zijn er 20 kinderen. Dus het komt precies uit. Pelan, pelan. Duduk. Sudah air minum. Ayo. 10.000. 10.000. Belum. Siapa belum air? Siapa belum air putih? Ya. Sudah. Ayo buy nasi. Ya, hier. Ja, ik vroeg aan die kleine meisjes van eet het maar op. En toen zeiden ze nee, dat moet ik afgeven aan mijn moeder. Dus mijn moeder zal hier ergens in de buurt zijn. En dan moeten ze dus voor hun moeder bedelen. En als ze dus een nasi bunkus krijgen, dus zo'n papiertje met nasi en groenten erin, dan nemen ze dat mee en dan geven ze dat aan hun moeder af. Ja. Sudah ayah, sudah. Oh ja.
Udah, bangun saya sekolah. Ya. Duduk, langsung sholat ya. Lipat pakaianmu dulu, baru sholat ya. Terus, kami lipat kainnya, taruh aja di sini ya. Melipat kainnya. Oke, Tommy, antri dulu aja. Lipat pakainya. Oke, lipat kainmu kalau udah bangun ya. Ayo, bangun. Ayo, satu. Ini ada teman barumu nih. Teman barumu namanya Tommy, kenalan. Iskandar. Iskandar. Silakan. Mandi? Ya, ayo. Ayo mandi. Mandi benar. Orden, lipat bajumu ya. De dag begint vroeg in het opvanghuis. De kinderen maken zich op om naar school te gaan. Ini pakai satu. Ini udah ada nama. Di mana namanya? Di mana? Ya, itu namanya ya. Kita berdoa. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Alhamdulillah. Terus? Chaim begrijpt maar al te goed dat zijn plannen alleen kunnen slagen zolang hij zich aan de regels van de moslimcultuur houdt. Eén fout of misstap kan het hele project laten mislukken. Ik heb gemerkt dat elke keer wanneer we een kind van de straat hebben gehaald, een kind gevonden hebben en uiteindelijk op zoek gaan naar de ouders of de familie, dat heel erg de angst bestaat bij hun naasten, waar ze eigenlijk vandaan zijn gekomen, dat wij de kinderen geen religieuze opvoeding zouden geven. Daar wonen de ouders van Sultan, althans zijn vader en zijn stiefmoeder. We gaan nu vragen of we zijn zus en Sultan mee mogen nemen naar onze foundation. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini bapaknya Nudes. Ook de vader van Sultan en zijn zusje is een streng gelovige moslim. Het is nog onduidelijk of hij zal instemmen met Chaims plannen. Hey man, kom maar man. The thinking is different. Agree or not agree. It's not about agree or not agree. So maybe we can convince them that it's really important for her future that she going to school again. Yeah. Because if she is just continue with working on the pasar, on the market there, then there is no future. Yeah, we need to explain. Jadi betapa sulitnya pendidikan ini saat ini untuk diraih. Jadi keberadaan yayasan ini untuk mensupport bahwa kita butuh pendidikan untuk masa depan ini. De vader reageert nauwelijks, totdat er bezoek komt. Het is de plaatselijke imam. De vader van Sultan heeft gevraagd of hij langs wilde komen. Aangezien hij onze organisatie niet kende. En de imam heeft dus gevraagd wat onze stichting hier doet voor de kinderen. En die wilde eigenlijk wel even zeker weten dat wij de kinderen die een moslimachtergrond hebben ook diezelfde religieuze opvoeding geven. Untuk lebih lancarnya program kita yang terapkan oleh Bapak sebaiknya kalau kan tidak kesulitan begitu. Seperti ini juga sih tidak kesulitan, tetapi supaya lebih tidak kesulitan lagi, kan supaya minta izin di desa, setidak-tidaknya, kan begitu. Atau kalau tidak di desa mungkin di Pak Kadus, kepala dusun, atau setidak-tidaknya di RT, kan begitu. Nah, jadi kalau sudah hal ini kita lakukan, kita dukung dan kita sama-sama bekerja. Het is weer gelukt. De woorden van de imam geven uiteindelijk de doorslag. Chaims opvanghuis heeft er 2 nieuwe bewoners bij. Salam Bapak. Kalau emang akan ketuk kan?
Een van de kinderen in het opvanghuis is Suryadi. Tot voor kort was de vuilnisbelt zijn thuis. Chaim neemt Suryadi mee voor een bezoek aan zijn moeder, die hier nog steeds woont en werkt. Hij mag zelf uitmaken of hij bij zijn moeder wil blijven of dat hij weer teruggaat naar het tehuis. Seneng sekolah nang kono. Senang? Temen seneng. Balik mana engko? Iya, ndak nakal toh Mister. Baik Suryadi. Baik sekali. Baik sekali ya. Gimana perasaannya ketemu Ibu? Senang? Iya, balik naik. Tenang, Balik naik. ya? Balik tuh Kak. Balik. Iya nak ya. Kasihan Mister. Iya. Sampean enggak Sekolah, kasihan ya? Mister. Hah? Balik tuh Kak. Balik ya. Heeh. Nang kene kepanasan timbangane. Gak gelem aku. Hah? Kok ora gelem nang kene kok ngejo balik kaya apa? Seneng. Seneng sama Mister kok ya. Kerasan sampean. Kerasan ya? Kerasan. Banyak saudaranya di sana. Mana gak engko main jaluk kono iya jaluk fotone ya. Sudah ada foto kawan Nak Suryadi? Yalah, kono ya. Iya deh. Nang guyu kuwabe to nang ngono ku lho. Ya Allah. Lagi teko ta sukmu? Wis teko kat mang. Kok. Pak Wisore ini, Mak. Kamu berdiri, berdiri. Mau diambil gambarnya itu. Ya, 1, 2, 3, come on. Kamu tuh ke bawah, sudut dong. Telik ruangan dia, di kamar. Entah, lihat bukunya. Entah, lihat bukunya entah ke dalam kamar. Entah ke dalam tak dokol kamu dokol bawa di nangis dah. Dia semal tengah sih dengan ini. Dia tersemal tuh nih. Tersemal nangis entah. Ayo saya. Entah. Dengar kayak di. Nah baru jangan teman dan sampai itu. Ondanks dat Sultan en Sharoni graag naar het opvanghuis wilden, is het voor hen een hele grote overgang. Veel liefde en aandacht geven en geduldig zijn. Ik denk rustig ook de regels en structuur opbouwen hier in de opvang. Dus Sultan wil nu absoluut niet gaan leren en begint te huilen als hij moet leren. Misschien moeten we hem even wat meer weer tijd gunnen. We dat kinderleed op dit moment even wat konden verzachten. Ik denk dat er bij hem niet zoveel leed nu is, maar meer omdat hij zijn zin niet kreeg, omdat hij moest leren. En nog ook heel erg moet wennen aan de nieuwe omgeving. Dus dan komen we hem een klein beetje tegemoet om hem gewoon even wat vrij te laten. Laat hem maar even wennen aan de omgeving hier en even een spelletje spelen. Samen met Samsudin. En die gaat zo meteen ook naar school. Om 1 uur. Die gaat naar de junior high. Dus die heeft 's ochtends vrij. En de jongere kinderen die gaan dus 's ochtends vroeg naar school. Chaim heeft grote plannen. Het opvanghuis zoals het er nu staat, is nog maar het begin. Dit is het nieuwe projectterrein van de stichting. De stichting heeft het zojuist aangekocht, een aantal weken geleden. Hier is de bedoeling om het nieuwe opvanghuis voor de straatkinderen te gaan bouwen. En ook de school. We willen hier zometeen ongeveer 100 en in de toekomst 200 straatkinderen kunnen opvangen. We zijn nu al bezig met de bouw. Dit is het bouwen van onder andere de kinderkliniek, het kantoor en de personeelsverblijven. Hier komt de speciale school. Die gaat hier zo meteen komen. We willen dat zo snel mogelijk gaan bouwen, want we hebben al een hele hoop kinderen van de straat gehaald die te ver achterlopen op hun leeftijdsgenootjes of nooit naar school zijn geweest. Die zijn analfabeet, maar wel met een leeftijd van 11, 12 jaar. Nou, die kunnen nooit meer instromen op het reguliere onderwijs. Dus we willen hier de school gaan bouwen. Speciaal onderwijs als het ware. Het ligt hier vlak bij de stad. Als we deze weg hier afrijden, dan kom je alweer terug in de stad.
Hier is lekker rustig. Kinderen kunnen hier zorgeloos opgroeien en zich ontwikkelen tot zelfstandige mensen. Het is avond in het tehuis. Chaim en Nagush hebben een gesprek met Soekeng over het geplande bezoek aan zijn moeder. Ibu mau sunat Sugeng di Surabaya gitu? Iya. Gini katanya. Apa katanya? Kerasan suaranya. Kalau pulang jangan takut disunat ya, katanya. Oh gitu. Sugeng jawab apa? Iya. Iya. Sarannya ke Agus, jadi nanti lebih baik kita tunggu di yayasan. Waktu yang tepat itu kalau Sugeng sudah misalnya liburan, naik kelas, itu kan enak, jadi tidak terganggu. Jadi sekarang tugasnya belajar ya, itu saja. Kak Agus yang dukung semua sama Kak Des. Lantas kalau dulu Sugeng alasannya berhenti sekolah, kenapa ya? Kenapa? Tidak punya biaya. Oh. Sampai kelas berapa dulu waktu itu Sugeng? Kelas 4. Sugeng pahami, ya, mengerti dengan baik. Nah, jadi tidak akan ada masalah ya Sugeng. Jadi semua akan baik-baik saja ya. Ya. Ini kamu keringat ini loh. Sumuk di sini. Ya. Sumuk. Bentar. Ya. Kamu nih pintar Sugeng. Harus belajar terus ya. Iya. Nanti kita jam 11 berangkat. Besok sekitar siang atau sore sudah sampai di Surabaya. Senin kita berangkat ke tempat keluarga ya. Tempat keluarganya Sugeng. Nanti mudah-mudahan ketemu ibu. Kita bicarakan sama-sama ya. Oke. Benar, Pak. Bapak salah tangkap. Yang harus Bapak tangkap dia tuh. Dia Het is een lange rit naar de vuilnisbelt, waar Chaim Soekeng naartoe brengt om zijn toekomst te bespreken met zijn moeder. Die toekomst kan hier liggen, op de stortplaats. Of in Chaims opvanghuis. En wat ik van het begrijp is dat ze zo meteen weer teruggaat naar Maleisië om te werken. En dat ze wil dat hij naar school blijft gaan. De meeste vrouwen die naar Maleisië gaan, die gaan daar voor rijke families werken. Voor een x-aantal jaren. En ze is net teruggekomen na 2 jaar werk, vertelde ze net. Ja. En ze gaat over een aantal weken weer terug. Ibu, kalau Sugeng sedih, ibu pasti tahu. Enggak boleh sedih. Ibu, Sugeng harus kencang, harus belajar. Ibu happy. Kalau Sugeng males-males belajar. Tengok kalau guru Sugeng telepon ibu kalau ke sana berdoa biar Sugeng tahu. Biar Sugeng sampai sekolah tinggi. Ibu menyesal kalau pergi ke Malaysia dulu kalau Sugeng nggak sekolah. Sekarang ibu Sugeng punya cita-cita harus tercapai. Ibu nggak bisa menjadikan Sugeng harus cita-cita tinggi. Harus sekolah tinggi. Ibu bodoh, bapak bodoh, pak bodoh. Tapi Sugeng jangan sampai bodoh. Zometeen, als we dat opvanghuis hebben, gaan we terug. Kunnen we in principe alle kinderen uitnodigen die daar
die erbarmelijke omstandigheden moeten leven. Ik denk de verandering die ik heb gemaakt van ondernemen naar ontwikkelingswerk, dat mijn enigste verandering zal blijven. Dit is echt het werk waar ik mezelf in gevonden heb, waar ik me lekker bij voel, waar ik me gelukkig bij voel. Teruggaan naar ondernemen, zakelijk ondernemen, dat is niet meer wat ik wil. Jalani hidup tenang, tenang, tenanglah seperti karang. Sebab persoalan bagai gelombang. Tenanglah, tenang, tenanglah sayang. Link, de kleinste omroep met de grootste idealen.